Welkom bij Dizze Wieke, het programma met de mooiste en beste reportages van de Oude Wieke. En dit zijn de onderwerpen van Joert. Flitsbezieter Keningspeer om Friesland. Supporters Jereveen ben het hielendal zet. Frieske rockopera in de maak over een dramatische leefgeschiedenis. Dit en meer in deze aflevering van Dizze Wieke. Koning Willem-Alexander en koningin Maxima waren in de provincie voor een saneend kennismakingsbezoek. Een bezoek om in de kunde te komen met de Friezen en oorsom. Maar ik een race in de klok. In 3 uur tijd gaat het koningspeer van plak naar plak. Het weer nog krek geen draven, maar de vaart zit er goed in. Ze gaan van Ljouwert via Akkerum, de Jouwer en Eerlehuizen naar Starem. Daar stapte het peer op de boot richting Enkhuizen voor een lieke rappe bezoek onder de provincie Noord-Holland. Uiteindelijk een uur achter op schema. Maar dat voordeel hier Friesland dan weer, ze had je dus een uur langer west als de bedoeling wie. En daar hebben we een protte mensen van genoten. Overal wie een soort belangstelling voor de koning en koninginnen. En de sfeer weer goed, want ik het waar ziet mij. Een impressie van een man. Willem-Alexander en Maxima in Friesland. Jij bent de vrouw van een van de koetsiers, toch? Ja, dat klopt. En hoe weer het kniestrek? Nou, heel geweldig. Maar wel spanning hier. Ja, ik zie de kriebels een beetje. Als je dat zou aankomen, zeggen, de beide mannen, dan denk je dat we dit beleven mooi. Fantastisch iets, schitterend om hun te zien. Echt zeggen prachtig voor Maxima natuurlijk. Ja, heel leuk om erbij te wezen. Ik heb eigenlijk wel gejuicht, toegejuicht en ja, dat was wel een beetje. Hilda gaat springen, ja, gaat erover, ja, komt erover. Geslaagd. Nu, aanloop en denk om die afsprong, ja. Majestueus! En daar komt Bakker Boonstra met een van zijn streekproducten. Dat is het suikerbrood. Hij dook direct op de zoekenbal. Oh, heerlijk, zei hij, fantastisch. En Maxima, wie er ik zeer verguld maar die zei, ik heb 3 dochters en ben ik alle 3 verzat op zoekenbal. Dus dankjewel, ze vond het mooi. Dus die gaat met zoekenballen mooi? Ja, ik denk dat ze morgen hier zoekenbal op het ontbijt hebben. Dat denk ik mooi aan. De vlag kan uit voor Willem-Alexander. De vlag kan uit voor onze Maxima. 1, 2, 3, hyper de piep! Hoera! Onze dag kan niet misten. De vlag kan uit voor Willem-Alexander. De vlag kan uit voor onze Maxima. De vlag kan uit, wij zingen met de banden. Willem-Alexander zei, wat hebben jullie dit weer prachtig georganiseerd, zei hij. Ja. Nou ja, ik zong eigenlijk maar een moeder vol tosken. Ik zei, ja majesteit. Is toch eens nou de koningin een high five, jong? Hoe stoer is dat? Cool. Heel stoer, ja. Is
Ik heb het cadeautje aan een joen en ik kies ik nog het haanjoen. En wat zie je er in dat cadeautje? Truienrakjes voor Amalia, Alexia en Ariane. Dat waren de meest opvallende nieuwsreportages van deze week. Ze staan ook op uw website, zich dan bij uitsturing mist. Dan hoef je er maar de sport. Voor Takam Vreed wil de oppositie bij Sportclub Heerenveen met het stichtingsbestuur om tafel. De oppositie, bestaande uit verontreste sponsors, supporters en personeel, wil een onafhankelijk onderzoek. Wat net dienen we toch één persoon, maar toch een commissie met meerdere neutrale leden. Boven dat moet de uitkomst er wezen voordat de competitie weer uiteenzet. Er wordt net voetballen, maar toch binnen er op deze snointemidje meer dan 1000 Heerenveen supporters bij het Abelense stadion. Ze jouwen gehoor onder oproep om haar een Jerre te litten. Want door één ding is elke in het eens, het gaat met Heerenveen hielendal verkeerd. Beste mensen, als we even jullie aandacht mogen, dan kunnen we beginnen. Edward Jousma, voorzitter van de supportersgroep Nieuw-Noord, vertelt nog maar weer eens dat het vertrouwen in de clubleiding totaal verdwenen is. Binnen Nieuw-Noord en VNVN is geen enkel draagvlak meer voor deze directie en de Raad van Commissarissen. Het draagvlak is gedaald tot een absoluut nulpunt. En we zijn het spuugzat dat onze club tot aan het bot toe verdeeld is. Grote frustratie bij de oppositie is dat ze het gevoel hebben dat ze door de directie, de Raad van Commissarissen en door het stichtingsbestuur net serieus naam worden. Elke keer als ze om wat vreegje, krijgen ze 0 op het rekest. Eigenlijk, als je dit voor de zoveelste keer krijgt, dan komt het woord denigreren komt dan op een gegeven moment bij op. En als je dat opzoekt op een gegeven moment, je gaat googlen, dan staat er denigrerend zo laten merken dat je iemand onbelangrijk en waardeloos vindt. Dat gevoel hadden wij zo langzamerhand. Lut Jacobi zit in de klachtencommissie. Die commissie vertegenwoordigt het personeel bij Heerenveen. Zij doren net ierpelijk kritiek te hebben, benauwd als men is voor ontslag. Bij de commissie ben je tussen een soort klachten binnenkwam oer angst op de werkvlier. Je zal maar de angst hebben dat jij de volgende bent die ontslagen wordt, omdat je met liefde voor de club wel af en toe een keer kritiek laat horen. En dat is denk ik dan het effect van een paar jaar deze lijn van directie en raad van commissarissen. Dat mensen gewoon eigenlijk in 2 kampen zijn verdeeld. Daar hebben we verder geen oordeel over. Maar zo kun je met een club niet werken. Dat mag duidelijk zijn. Op het moment dat je een mening ventileert die niet past binnen dat van het bestuur of van de directie, dan wordt je mond gezoerd. Een voorbeeld daarvan is Martin de Jong. De Jong is ouder en vreed tot de directie op non-actief zetten, omdat hij stiet te klappen bij een supportersbijeenkomst dat het vertrouwen op zijn waard in de Heerenveen-directie. Ik ben de coördinator van de vrijwilligersorganisatie. En ik heb vrij bericht gekregen dat ik op non-actief stel ben door de club. En wat voor reden erbij, joh? Nou, dat ik deze met schaar onder zeg maar, de aanhangers die voor de club binnen. En dat ik in vertrouwen niet meer is. Ik denk dat dat de reden best is. Het standpunt van de oppositie is helder. Zij willen een onderzoek, toch een commissie, dat 3 neutrale mensen in zitten. En net zoals het stichtingsbestuur van de club wil, een onderzoek dat uitviet wordt, toch 1 man. Voor ons is dit onacceptabel, dit duurt veel te lang, het is een vertragingstactiek en we zitten in het traject niet op een rijdende rechter te wachten, maar op snelle actie.
Binnen een week waren we met de stichtingsbestuur om de tafel. En binnen een week daarna op een gegeven moment, als zij losgaan, dan moet er een antwoord lezen. Dat is wat ons betreft een heel heldere zaak. Waarom? Omdat er zoveel dingen al boven elkaar binnen. Zoveel dingen al in wezen op papier staan. En mensen zeggen, ik ben mijn verhaal wel aan. Nou, dan moet je geen 4, 6, 7, 8 weken voor nemen. Dat is tijd trekken en dat is net goed. Wat moet er wat jij betreft in het onderzoek vooral onderzocht worden? En wat ben je het voorwaarden daarvoor? Wat er onderzocht moet worden, dat zijn de dingen, waar is het nou misgegaan bij Heerenveen en waar ligt dat nu aan op een gegeven moment? En niet om mensen aan een paal te nagelen, maar die fout willen we niet nog een keer maken. En we willen gewoon weten op een gegeven moment, hoe kunnen we het dan herstellen. Dus dat wordt onderzocht. En ik heb Robert Veenstra, oktober, november al waarschuwen, dit komt verkeerd. En mijn laatste wedstrijd in Utrecht, precies hetzelfde. Weer zijn, Klaas, het is al jaar goed hier. En schijn nog eens even wat je zit. Heb die mensen nou even kleppen voor de kop of ja. Dit is Heerenveen ten voeten uit. Maar dit is dus Heerenveen. Dus Heerenveen is een club van al jaar. En daar kom je met precies 60 hier, staat het wie altijd. En dat willen wij. We willen nog een keer 60 hier en we willen verder. Het stichtingsbestuur had nou ontvreten tijd om akkoord te gaan met een nieuw onafhankelijk onderzoek. Komt dat onderzoek er net, dan volg je er acties. Wat die binnen, daar wil de oppositie hem net uitlitten. Een reportage uit Boppenslag wie dat van Auroene Wieke. Omroep Friesland had ik een handig oerzicht van alle uitslagen van het voetbal, het korfbal, het basketbal en het volleybal. Klik daarvoor op de knop Uitslagen op uw site omroepfriesland.nl. Zwart langs me is een nieuwe Frieske rockopera die het vreed uit 2 weken in première gaat in Theater Romein in Ljouwert. Het vertelt het verhaal van een jonge jongen, hij is zanger in een rockband, die het in een vlaag van woede zijn vriendinnen neerslacht. In 2003 is Frankrijk te Leeds, wat dit echt gebeurt, want het betreft ik nog een hele bekende actrice. Bart Kingma raakt gefascineerd door de geschiedenis en schreeuwt op basis van dit verhaal Zwart langs me. Douwe Talma maakt een afspraak. Du chanteur du groupe Noir Désir, Bertrand Cantat. Frankrijk zit in de zomer van 2003 op kop. Noir Désir frontman Bertrand Cantat had zijn vriendin in een ruzie deerslijn. Die vriendin is likbos Marie Trintignant en dat is een bekende Franse actrice. De passer springt de boppen op. Chanteur du groupe Noir Désir, amant de Marie Trintignant. In Nederland wie dit doet geen grut nice, maar luidt wel de aandacht van schreeuwen Bart Kingma. Bekend van Biggelix het Cohen in het Fries project. Het is zo'n intens, heftig, fascinerend verhaal. Dat wil ik gewoon vertellen. Hij wie een soort boegbeeld van de linkse jongere generatie in Frankrijk, maar hele hoge idealen. Hij wie een absoluut sekssymbool in Frankrijk. Maar goed, oké, een boeiend verhaal en de rockopera maatje, dat is dan wel weer een stap verder. Ja, nou, ja, dat weet ik net. Op een of andere manier ga ik soms, als je heel erg boeit wordt toch iets, dan word je daar wat mee dwan. Ik denk, ja, dan wordt wat dwan mooi die muziek van Noir Désir. En via die muziek dat verhaal vertellen. Die muziek past ik heel mooi bij het verhaal. Die intensiteit en die pieken en dalen, maar zit ik heel mooi in die muziek. Dus dan is de gedachte om een soort muzikale voorstelling te maken is net onlogisch. En als ik eens mensen die dat mooie maatje willen, dan kom ik bij Marius. Wat we doen is natuurlijk de muziek van Noir Désir beluisteren. Een selectie van nummers die wij vinden dat passen binnen. Zowel de tekst kan er bepalend in wezen of toch de muziek. Maar om die verhouding muziek-theater goed deel te zetten en dat het of even heel timide is of even heel heftig en op de goede momenten, dat is echt een grote uitdaging. Maar ik heb één nummer, dat vind ik echt heel bepalend, dat is Sirene Bush. Even op het groot scherm zetten.
En er zit een dreiging in en ik denk, ja, dat is de intro, maar die dreiging die blilt, dat is het nummer gewoon. En dat is, ik denk, wanneer gaat die los, dat hoopt eigenlijk, maar dat gebeurt net. Ja, maar dit is wel zo'n nummer, ja, dan kist het, even zien, waar zit hij? Dan kist het heel mooi spelen. Zo is het een hele klassieke uitvoering uit te kennen. Maar hij steert meer als je... Sjoeg naar mijn hand, ik heb het als kreun. De sneeuw beweegt, bevriert zelfs de zee. Ik kan jou vertellen. Waarom Marius? Omdat Marius in zijn manier van zingen en spelen en omgaan met muziek echt diezelfde, ik haat het woord, maar diezelfde puurheid had. Van het is al je net perfect of het moet heel mooi wezen of zo, maar er zit een soort van naturelheid in dat het komt oer als hij zingt. Als hij zingt dan gaat het bam oer die hennen en eigenlijk gaat het in die zit. What you need, flow. What the kids are the rest. Skaafmen, een burgerinitiatief, dwingt de Raad van Leeuwarden om er opnieuw over te vergaderen. Moet wel, bij GPTV. GPTV 4 is. Maar Reboelje werd ik vroeger in Siget, hebben we begin 90 toeren wij, die nog wel iets toeren, terug Frankrijk. En dat we opvallend dat heel vaak naar je optreden kwamen. Mensen praten over uw muziek en dan kwam Kim naar de Sier en dan haalden cd's uit de auto. En dat moest dus even duidelijk maken dat zij in Frankrijk zo'n band hierden. En dat gebeurde keer op keer, maar hebben we nooit echt met hun op het podium staan. Mag jij op een gegeven moment na jouw rondje mag jij gewoon ophouden? Dan gaat Marco door, die neemt het over, dan komt Mirjam erbij. Op het moment dat Mirjam het over heeft, mag Marco na een rondje ophouden. Weten we dat allemaal ook? Eigenlijk neem je het van elkaar over, maar maak je rondje wel af. En dat jou ook gewoon. Ik zeg, zou ook het haar, die sfeer zie ik en dat wil ik. En vervolgens ging zij ermee ook en zetten zij dat om in muziek. Ja, ik ben geen muzikant, dus ik vind het waanzinnig knap dat ze het kennen. Maar dat is het samenspel tussen nu. En dat erin is heel goed. 2 rondjes zijn of 3. Oké. Bij Zwart Langs Me vertelt de band met de muziek het verhaal. Een band die bestaat uit de verste begeleidingsmuzikanten van Marius, omvuld met een toetsenist, violiste en Mirjam Timmer. Acteur René van der Laan is de verteller die de stikken om elkaar praat. Het absolute verboen. Te jaren gek wijzen op je eigen planeet. Soepen, broeken, vrijen, ruzie, flippen. Alle doren dochten het daar. 3 jaar lang had Bart Kingma al dwaande west met de tarriedings voor deze rockopera. Bijzonder is dat het stuk in principe maar 1 keer opgevierd wordt. Maar waarom? En wat nou als aanst het stuk heel succesvol is? Dank je, nog een keer spelen. Tuurlijk. Misschien nog wel een keer, dat weet ik net. Maar dat is misschien wat flauw, want het is net omdat ik het net zei wil, of zo, dat gaat er net om. Maar het is echt zo, we willen heel bewust 1 miljoen, bam, alles erin. Ziel en zaligheid. En geen zwaar oor die daar daarna. Daar gaat het om. Het gaat om die 1 miljoen, 29 juni in Romein. Daar gaat de groen beven. En wat er daarna gebeurt, zien we dan wel. Dat zien we echt wel. Misschien wel niks. Is er niks aan de hand. Misschien komt er wel een vervolg. Leuk. Het gaat om die jongen. Die 1 miljoen. 29 juni.
Je zegt naar deze week maar de meest opvallende reportages van de Oude Wieken. Onder oren oer cultuur dus. Stem ik zou op Bureau de Vries, op radio, alles naaien tussen 11 en 1. Van meer cultuur. Wat een bijzondere hobby heeft je al. Ja. Hoe best er zo bij kwam? Nou, ik kon inwieleren en ja, toen kwam het er niet zomaar mee op, want hij vond alles gewoon goed. Dus zij is een beetje begonnen. Hoe heet hij hen? Piepke. Piepke? Ze is ook nogal zwier, hè, denk ik? Ja. Wat wist nou ook wurg? Ja. Waar heeft dat leerd dat in je wielerin? Van een vriendinnetje van mij. Het lijkt me nogal moeilijk. Ik had het zwaar een heel erodie. Om het te leren? Ja. En nou maar te heen ik nog mij. Ja. Ik had er heel lang maar op wachten. En want toen weer er nog een heel iets piekje. En toen ik grote wie, had ik hem gewoon gepakt. Dus zou gewoon op de fiets. Stil. Ik dacht, misschien is het wel leuk. En dat wie het? Ja. Heeft u deze zelf in uitgebracht? Ja, ik wil maar de memmen bij, maar ik wil steeds eten brengen en wat er dan. Zo. Want Piekje is dus al van al iets bij je? Ja. Als Piek? Ja. Sleigh bells ring, are you listening? In the lane, snow is glistening. A beautiful sight, we're happy tonight, walking in a winter wonderland. Gone away is the bluebird, here to stay is the new bird. He sings a love song as we go along, walking
he is Parson Brown. He'll say, are you married? We'll say, no man. You can do the job when you're in town. Later on, we'll conspire as we dream by the fire to face unafraid the plans that we made. Walking in a wonderland. Nou, elke keer hebben we het Dwarsfeest. En dit jaar is dan het thema winterspelen en winterfeest. En, winterse muziek, ijsbaan, curling, Tiroler muziek, bier drinken, worst. Wat meer? Weet ik net. And pretend that he is Parson Brown. He'll say, are you married? We'll say, no man. You can do the job when you're in town. Maar wat vind je ervan dat je dan een Dwarsfeest is? Nee! Saai! Ons pak je hem, Mosino! Pak hem! Pak hem! Maar hoe is het ons bij je in Jonkersland? Rustig. Rustig, ja. Ook gezellig. Kent iedereen kent iedereen. Praten ze dan ik wel heel snel. Ja, dat is dan wel een nadeel. Want als dan even maar een bepaalde jongen ergens op mijn hoek stiest. Ja, dan weet iedereen het. Ja, dat is wel weer... Maar dat is wel leuk, hè? Hartstikke leuk, ja. En hoe is het met die jongens in het dorp? Nou, ik ben er net echt leuke jongens. Nee. Jonge boet met waarziekje. Ja, die ben je net, hè? Nee? Nee, net echt knappe jongens. Nee, wel vlakbij, maar ja. Ja, waar dan? In Gediek. Heerenveen, Bontebok. Ja. Oh, wel meerdere plakken. Ja. Sacritis ben je nooit meer. Nee, Sacritis ben je net, nee, dat valt mij. Biedt je iemand wat leuke lui naar de tent te lokken? Ja hoor, dan kom je ja, kom je wel, ja? Ja, dat hebben we goed geregeld. En dan achter de tent? Ja, nee. Achter de tent, ja, daar gebeurt het, hè? Ja, allemaal. Ja. Ja. Wat dan, bijvoorbeeld? Ja, dat bloot erachter, ja. Hè? Dat steeds wel je net. En je hebt dan groet? Oh ja. Ja, we hebben dus een Jonkland zwaar, dat heb ik steeds meer betocht. En nou doet bijna iedereen het en het Gitza. De Gitza. Iedereen in Jonkersland doet het? Ja, alles ja. Oh, jij doet de Jonkersland zwaar. Ja. Nice, sport, cultuur, het leukste van heer. Het ziet al jaar in deze weken. Na je weken ben we er weer. Graag ontom.